capex. Wat is het verschil tussen capex en opex? Op het moment dat je wil geld verdienen, je wil nieuwe technologie voorstellen aan bedrijven. En je zegt van luister, ik heb een heel mooi systeem, dit werkt bla bla bla, dit zijn de advantages, alles. Prima, zegt de IT manager. En dan ga je naar finance en die zegt ja, wat is de capex? Dat is de taal die men praat. Dus wat zeg je dan? Jongens gaan googlen. Even snel googlen. Hoe zit hier? Nee, maar luister. Je vraagt deze jongens niks? Nee, ik ga ze OPEX vragen. Oh, OPEX. CAPEX. Ik heb dit concept gemaakt. En ik zei, ik maak dit concept, de CAPEX approval krijg ik 1 keer. Ik heb alles aangevraagd van zoveel heb ik nodig. Ik heb 2,5 miljoen nodig. Dus ik vraag een CAPEX, ik dien een CAPEX. Ik heb 2,5 miljoen nodig. Je initiële investering. Dit is ook een acroniem Capital Expend. Capital Expenditures. Dat is de budget die je nodig hebt, je eerste eenmalige investering. Initiële investering. Ja? Initiële investering. Je initiële investering naar hardware. En nu, wat is OPEX? Operationeel. Kijk, ik geef een voorbeeld. Je koopt een Dell printer. Dat is deze meneer. Wil jij? Die Dell printer, een hele geavanceerde printer. Wat kost die? 800 800. Dat is een hele goedkope. Ik maak er 2000. Al praten over grote bedragen. Ja. Dat is voor thuis. Dat is niet interessant. Tweeders. Trouwens, mijn testomgeving is nu 7 ton US dollar heb ik in mijn testomgeving geïnvesteerd. Ik heb aan HP gezegd, luister, geef mij een enclosure met alles erop en eraan. Ik wil hem testen voordat ik koop. Ik wil een POC. POC is? Je praat die taal nog niet, hè? Nee, POC is? Proof of concept. Ik wil hem testen. En HP zegt, luister, dit ding kost 500.000. Wil je 500.000 US dollar spullen van mij lenen? Ik zeg, ja natuurlijk. Ik bedoel, hoe moet ik kopen als ik niet kan testen? HP zegt, nee, prima. Ik wil jou 500.000 aan spullen lenen voor 3-4 maanden. Maar ik wil wel een intensieve verklaring dat je het gaat kopen. Ik zei ja, als hij niet werkt, als het niet voldoet aan mijn requirements, dan kan ik hem niet kopen. Dus we zijn nog bezig met onderhandeling. Ik weet niet wat het wordt, misschien doen we kopen we een deel, we krijgen een deel. Goed, die printer kost 2000. Als die printer staat, die heb je gekocht. Wat heeft die printer nodig? Inkt. Wat heeft die printer nodig? Papier. Wat heeft die printer nodig? Dell support, dat ze 1 keer per zoveel tijd langskomen met een kwast schoonmaken. Dat wordt bij het contract, je moet betalen. Dit zijn OPEX kosten. En dit is CAPEX. Yes? No. Oké. Hoe zit het met de tijd? Een bekabelingsschema van waar naar waar, hoe het gekoppeld moet worden, hoeveel switches je nodig hebt, je moet berekeningen maken, hoeveel poorten je nodig hebt. Alles moet je in je design meenemen. Hoeveel kabels heb je nodig? Hoe ziet het eruit? Hoeveel racks heb je nodig? Hoeveel ruimte heb je in je datacenter nodig? Hoeveel van deze dingen ga je in 1 rack hangen? Hoeveel zou je in een rack hangen? Waar hangt het vanaf? Hoeveel blade enclosures of Dell servers
omdat we een del representative hier hebben, dan wil ik HP weghalen. Stel dat het del is. Hoeveel zet je in een rek? En waar hangt het vanaf? Gewicht is één factor, je let op gewicht. Wat nog meer? Koeling, BTU, want aan de onderkant komt de eco. Koele lucht, koeling. Wat nog meer? Een hele belangrijke missie. Stroom. Want die power die hier staat aan de zijkanten, groep A, groep B, hoeveel power kan die aan? En nog een laatste misschien. Dimensies. Beschikbare ruimte. Dimensies. In welke zin? De ruimte waar het vandaag wordt, zeg maar. De ruimte zelf. Of je bezet is of niet? Nee. De omgeving. De whole premise. De omgeving? Ja. Of je 2 of 3 zet? Nee. Dit is de omgeving waar die verder in gaat. Nou, wat is het maximale wat je hier hebt gebruikt in Suriname? 42? Dit is een 42 uur. Maximaal heb ik 47 gebruikt. Ja, dat jullie hebben dan hogere recht. Ja, zo. Ja. Ja, oké, maar het heeft het niet per se over de rek zelf. Maar het moet... Dus Ja, de ruimte waarin je zit. Hoe je praat. Nee, prima. Je moet ook rekening houden met een bekabeling. Ja. Hoeveel kabels gaan er van hier naar die switch? Kijk, en je moet het heel goed... Dit moet je ook plannen. Je moet heel goed nagaan waar je dit zet en of je die switch hier zet of niet. Want ik heb bijvoorbeeld 4 enclosures, dus ik zet 2 hier, ik zet 2 hier, ik zet die kabels, die switch in het midden. Waardoor mijn bekabeling, ik gebruik kortere kabels. En vooral fiberkabels die je koopt, 5 meter, 10 meter, 15 meter. Je moet alles, je wil niet weten met hoeveel detail je rekening mee moet houden. En dat is het werk van een architect. Net als dat je huis gaat bouwen, of een brug, je moet precies weten hoeveel spijkers, hoeveel moerbouw, rond 10, rond 8, moet je alles berekenen. In IT is het exact hetzelfde, er zit geen verschil in. Alleen die werkt met schroeven, bouten, en wij werken met Cat 5, Cat 6 kabel, SFP, wat voor SFP, 10G, SFP+, waarom, wat voor type kabel, wat voor connector ga je gebruiken, hoeveel heb je nodig. Je moet ook een design, een complete design maken. En ik geef een voorbeeld. Je maakt een design, hoeveel VLAN's heb ik nodig, hoeveel IP-adressen nodig. En dit bijvoorbeeld, welke componenten heb je allemaal nodig? Heb je Nexus switches nodig? Heb je Dell switches nodig? Per apparaat, wat is het gewicht? En dat was een goede, hoeveel gewicht kan je aan? Dat krijg je, de draagkracht. Dat is direct. Je leest in die specs, wat kan je dragen voordat die krom wordt. Maar wat? Big Dell Power Edge. Wauw. Kijk. Ah, dan ben je de zie je dag. Dus Dell hoort erbij. Die is 18 kilo. Die is 1 U. Dat zijn die pizzaboxes. Die gebruikt zoveel, 1085 BTU. Die gebruikt 0,31 kilowatt. Hoeveel voeding heeft hij nodig? Kabels, 2. Alles moet je optellen. En niet, je gaat naar een datacenter. Hé, ik mis een voedingskabel. Oh, wacht even, ik ben op dat denken. Nee, zo werkt het niet. Je moet alles van tevoren berekend hebben. Hoeveel groepen, hoeveel kabels, hoeveel stopcontacten moet je berekenen. Dit heeft niks te maken met virtualisatie. Dit is algemeen. Die randvoorwaarden. Maar Amzat, als je alles al hebt gedaan en direct weet het, blijkt dat er een stroomschommeling is en dat je een generator voor $50.000 moet je. Ja, dat moet je zeker. Dus in Suriname, eigenlijk moet je af en toe ook een beetje de Surinaamse situatie. Ja, kijk wat ze gedaan hebben bij IGOF. Ja. Bij IGOF hebben ze, ik heb IGOF datacenter ook gedaan. Ja. Een paar jaren geleden, in de tijd van Amirali, heb ik dat gedaan. Hij kende mij omdat ik bij KKF iets had gedaan. En zo gaat het.
Ik zeg, luister, high-availability, je wil dat alles draait, stroom valt heel vaak uit. Zorg ervoor dat je generator en alles hebt. Nou, dan was ik een keertje hier, 2 jaar geleden of 1,5 jaar geleden. Zo luister, we hebben alles gepland. We gaan er veel over doen. We gaan ervoor zorgen, die aarde, power, outage, test. Wat bleek, die generator die had geen diesel meer. Ja, kijk, daar kan ik geen rekening mee houden. Ik zeg, luister, dat is de infra, dat is mijn pakje aan. Jij moet stroom leveren. Op het moment dat ik zeg, luister, degene die verantwoordelijk is voor de generator, die heeft ook maintenance nodig. OPEX. Ja, ze hebben alleen aan CAPEX gedaan, maar niet aan OPEX. Dus er was niet genoeg diesel. Ja, daar moet je rekening houden. Kijk, je moet met alles rekening houden. Welke... Wat zeg je? Oh ja, hij is maar EBS. We hebben een EBS Oh, hier. ja, is een EBS. Nee, maar dit gaat niet aan EBS. Nee. Dit gaat aan de generator. Oh, ja. Dus in je design moet je echt alles meenemen. Dit noemen ze bij bouwtekening een bestek volgens mij. Toch? Ja. Dus dat is werk van ons ook. Hoeveel van deze heb je nodig? Hoeveel deze heb je nodig? Waarvoor? Hoeveel ampère? Alles moet je meenemen. Rechtdesign neem je mee. Hoeveel IP-adressen heb je nodig? Voor alles heb ik in een teken. Heel veel werk zit erin. Kijk, het moment dat ik zoveel servers heb, ik zeg van luister, dit is mijn eerste IP-adres, punt 4, punt 5, punt 6. En dit zit er allemaal in een VLAN. Als ik bijvoorbeeld nu zeg van luister, mijn IP-adres wat ik krijg, is het een 624, 626. Ik vul een IP-adres bijvoorbeeld 10.20.30. Nee, die punt gaat niet goed. 10.20.30.0. Ik doe enter. Kijk, ik maak dit voor designer. En ik druk op enter. En dan gaat hij automatisch alle IP-adressen in 10.20.4, 30.5, 30.6 kilo. Het is gewoon Excel, het heeft niks te maken met IT. Daar zitten allerlei formules in. Als jij dit invult van luister, dit is een 624, weet je wat 624 betekent? Ja. En dat is? Ja, maar wat is een 624? Dat is een subnetmaas? Ja, en dat is? Geef een voorbeeld gewoon. Noem eens een voorbeeld. Subnetmaas is 255, 255. Ja, hey. Juist, en ik maak er 626 van. Nu, wat is mijn subnetmaas? 255. Top, je bent eerste test ben je geslaagd. Ja. Hij kan goed rekenen hoor. Kijk, ik bereken alles in mijn IP-adressen hier bijvoorbeeld. Hij rekent precies, als ik 626 zeg, zegt hij van je hebt 62 IP-adressen, je bepaalt gateway. Dus alle berekeningen maak je van tevoren en niet wanneer je een host moet gaan installeren, dan zeg je wat is de naam van de host, wat voor IP-adres, heb je een IP-adres voor mij? Oké, nee. Doe alles van tevoren, heel gedetailleerd, maak een design. Het mag in Excel, mag in Word zijn, wat je eigenlijk, ik geef alleen een voorbeeld van mijn manier van werken. En dit doe je 1 keer, hè? Dit bedoel je, die dingen, veel design, van pak vandaar, maak daar, Twitter mag zoveel, dat. Reken echt alles uit. En hierin heb ik mijn cabeling nog niet gedaan, ik ben ermee bezig. Zelfs in die cabeling, als ik die switch gebruik, dit is mijn switch, wat sluit ik op poort 1, poort 2, poort 3, wat sluit ik aan? Wat voor interface gaat erin, 10G, 1G, wat voor description zit erin, alles heb ik van tevoren gedefinieerd. Dus degene die networking moet doen, poort 1, die moet alleen uitvoeren. Description, alles staat ervoor in. Wat voor SMP moet die gebruiken? Interface, moet hij een port channel maken, interchanneling. Maar wat er eigenlijk gebeurt, ik wil niet te diep gaan op VMware. Maar als jij een ESX host hebt, je hebt 2 kabels die naar buiten gaan. Voor jullie, ik maak het makkelijk, 2 keer in ging, ga je nabootsen. En hier maak je een soort V-switch. Je hebt een VM.
die is daar, die V-switch, die is gekoppeld op veernik 0 en veernik 1. Dit is op een bepaalde VGA aangesloten, VGA 100. En ergens hier heb ik een laptop. Deze is een FTP-server, een webserver. Wat is de maximale bandwidth wat ik uit deze VM kan halen? Als je dit met default doet, dan geef ik aan deze jongens. Die hebben wat meer kennis van VMware. Ik kopieer de bestanden 10, 20 gig kopiëring vanaf mijn USB 10K. Ik wil het kopiëren naar deze VM via FTP. Wat voor maximale bandwidth haal ik hieruit? Wat zei je? 100 wat zei je? Nee, dat is gewoon een nummer. Dat is gewoon een 100, maar mag ook via 200 zijn. Dat is gewoon een nummer. Wat is de maximale bandwidth wat ik hieruit kan halen? 8 of zo? Hoeveel? 0,5. Hoe kwam je aan 0,5? Ik heb 1 gig, jij. 2 keer 1 gig. Hè? Dat is gigabit. Wat? We praten daarover gigabit, toch? Ja, En niet maar... over gigabyte. Oké. Ja, dat is 50 MB. Hoe kwam je aan 250 MB? Ja, Dat weet ik niet eens daar toch. Ja, maar makkelijker maken. Ik heb maar 1 rij. Van 1 gig. Maximale throughput die ik kan halen is 1 gbps. Niks anders zit op die rij. Niemand komt hier. Alleen die en die zit in mijn situatie. Ik kopieer. Ik heb een throughput van 1 gbps. Dat is dan, zit die helemaal vol. Klopt het of niet? En als dit bijvoorbeeld 10G is, mijn laptop is ook op 10G netwerk gekoppeld. End-to-end binnen het netwerk is 10G. Dan haal ik een throughput van 10G. Maar nee, Maar dat is niet theoretisch, ja. ja, theoretisch. Nee, ik ga gelijk. Ja. Theoretisch. Ja. Laat die snijverliezen achterwege. Maximaal haal je 1 G. Ja. Yes? Omdat ik naar ergens anders wil. Nu zeg ik die snelheid, dat duurt te lang. Ik moet een backup maken of iets uploaden, dat duurt te lang. Maar Windows is te klein, dus ik wil binnen die tijd bij. En stel dat je dit dan doet, van luister oké, nou dan zet ik nog een kabel. Haal je dan 2 GB, nu heb ik 2 lijnen. Nee hoor. Of 4. Nee hoor. Van die laptop. Nee. Wat? Van die laptop af. Oh nee, van die- deze laptop? Wat is dat? 10? 2? 10 GB werkt. Of een andere PC, met een laptop, een server, wat het ook mag zijn, dit is 10G. Haal je dan 2 keer 10G in VMware? Maar default haal je dat niet. Default heb je een VM, die wordt aan een van die twee niks gekoppeld, per default. Wil je een hogere bandwidth, dan moet je ieder channel maken. Dan moet je hier op je switch. Load balancen of zo? Wat? Load balancing doen? Ja, nee, geen load balancing, dat heet, deze zo. Nou, dan gebruik ik maar deze hier. Hier moet je ieder channel doen. Ieder channel. LACP. Op de switch en hier ook. Intern ook. En als je intern doet, dit werkt alleen op een, je hebt V-switch en distributed switch, dit werkt alleen op distributed switch en dan kan je dit, een soort TV. En vandaar dit heet dan bijvoorbeeld PO12, je geeft het een nummer. En dit maak je dan voor je netwerkadministrator, want die netwerkadministrator moet het voor je configureren. Dit is een switchpoort, bijvoorbeeld hier is 1.18, hier is poort 1.19. En hij zorgt ervoor dat deze twee in een bepaalde channel zitten. Jij maakt dat in een design, dat ga jij aan hem vertellen wat hij moet configureren, welke poort hij moet configureren. Dus de kunst is dat jij straks als VMware administrator, VMware designer, vertelt wat er moet gebeuren. En de netwerkadministrator die weet hoe hij het moet doen, welke commando hij het moet geven. Dat hij zegt, poort, terug, switch, bla bla bla, hij geeft die commando's.
Maar je hebt het nu puur over fysieke configuratie. Dit is je fysieke niet configuratie. ook softwarematig of zo? Die doe je ook hier. Kijk, dit is fysiek buiten op die Ja. switch. Maar hier heb je ook je configuratie. Op je virtual switches heb je ook configuratie. Maar deze switch, hier kan je niet veel configureren. Je ether channeling doe je ook hier. Ik weet niet, misschien kan ik een voorbeeld laten zien. Ik heb nog 8 minuten denk ik. Maar Amzat, Yes. kijk, bij Imit ons credo is business en IT alignment. Hè? Ja. Daarom is Imit zo uniek. Omdat wij dus de enige school zijn die echt puur praktijk doseren en ook de theorie. Alles wat je daar zo hebt gedesigned, Allemaal kan jij ook achter Ja. die machines zitten, achter die switches Ja. en dat ook zelf implementeren. Oké, heel goede vraag. Want dat is belangrijk voor deze jongens bij Imit. Heel goede vraag. Dat we hier niet alleen maar Ja. babbelen, maar dat we ook realiseren. Mijn eerste werk is, je hebt rollenverdeling. Ja? Ik ben sinds 2 jaar een solution architect, dus ik design eigenlijk net als een bouwtekening. Ik bepaal hoeveel schroeven, is het M rond 8, wat ze allemaal noemen. Ik maak allemaal theorie, tot het fijnste punt, hoeveel vierkant, hoeveel IP-adressen in bepaalde mensen. Hiervoor was ik ongeveer 10 jaar een engineer. Ik geef dat aan een engineer, hij moet het implementeren. Ik ben in staat om dit ook te doen, dat doe ik ook. Dus wanneer ik met iets nieuws kom, bijvoorbeeld die HP Sanity Solution, die hardware, ik moet gaan naar het supportteam. Ons supportteam zit in Malaysia. Ik ga daar, ik ga een beetje training geven hoe dat ding werkt. Ik ben een VMware-man, ik ben geen Cisco-man. Ik kan een poort niet zelf configureren. Dan ben ik niet in staat om dat te doen. In mijn testomgeving heb ik van collega wat commando's geleerd. Dus in mijn testomgeving kan ik een poortchannel maken, ik kan een trunkpoort maken, ik kan bepaalde configuraties kijken, zie je show port channel summary, status. Dus ik kan bepaalde dingen zien. Hoe kan ik een poort in een access mode maken? Ik weet hoe dat moet, welke commando's ik aan een poort moet geven. Maar op het moment dat je een VLAN moet maken die advertise moet, kijk, ik kan bepaalde dingen doen. Wil ik iets in een trunkpoort hebben, moet ik die commando's geven. Dit kan ik in mijn testomgeving doen. En zo zijn er heel veel commando's om een poort te kunnen configureren. Maar networking is een vak op zich. CCNA, CCNP, CCNI, dat is een vak op zich om je complete routering goed te regelen. Met BGP-protocol en OSPF, die dingen ken ik niet. Ik ben in staat om dit compleet te configureren, te kabelen, te installeren. Ik zorg ervoor dat hij daarop draait. Ik ben ook geen storage man. Stel dat we een NetApp of een EMC storage hebben, dan heb ik een storage engineer nodig. Ik geef de storage engineer alle requirements. Van ik wil zoveel LUTs hebben of ik wil zoveel volumes hebben, zo groot moet die zijn, zoveel IOPS wil ik hebben. En hij maakt dan de configuratie. In Suriname heb je die rollen niet. Dus in Suriname, als ze dan, ik ben bezig bij staat, zo niet bij kersten. Dus ik doe op GUI, doe ik alles zelf. Maar ik ben er geen expert in. Mijn expertise ligt in virtualisatie, VMware. Dus ik kan precies alles installeren, ik installeer vCenter, ik maak handleidingen, ik schrijf handleidingen en ik maak van oké, je wil vCenter 6.5 installation guide. Die krijgen jullie niet van mij, die geef ik wel aan Geo. En deze dingen dan maak ik van hoe je een vCenter gaat installeren. En dit heb ik vorig jaar gedaan, 2017. Dit was voor Sakhalin in Rusland. En dit is de initial draft.